Wielst het Cambuurstadion en bij gelijks het beziekersvak nog kleermaken worden matten voor de Eredivisie, is het Nijenveld nou al kleer. Het veld bestaat uit een laag met korrels van kurk, maar daaronder een dempende laag van rubber. De bal gliedert toch wel wat terug, maar ijs binnen de meeste mensen wel positief. Is dat kunstgras? Super. Ja, serieus? Ja? Ja? Ja, die bal rolt net echt, hij gliedert meer. Ja, het is in het begin alleen wennen natuurlijk. Het is ik nog niet helemaal ingegaan kan zien. Nee. Maar het is, ik denk dat het per week nog wel super is. Hè? Ja, oké. Maar daar best wel voorstander van kunstgras. Ja, zeker weten. Kom je spel ook te goed. Dus ja, echt voor technische spelers. Ja, ik vind het wel leuk. Ja? Ja. Waarom? Wat is er mooi hoor? Leuk, het dempt, het is niet hard. En het moet nog wel, hè, je ziet die, wat is het, korrels? Ja, kurk volgens mij. Ja, of kurk, nou ja goed, dat zijn korreltjes kurk dan. Ja. Maar dat moet nog wel helemaal zakken, dat merk je wel. Maar ja, ik denk wel dat we hier heel aardig op kunnen voetballen. Als je hier elke dag op traint en je hebt hier dan zoveel ervaring mee, dat moet toch haast een voordeel opleveren. Hè? Dat van andere ploegen die alleen maar op gras spelen en trainen, in één keer naar zo'n kunstgrasveld komen, dat moet gewoon een paar punten extra opleveren. Dus dat vinden we hopelijk ook niet erg. Nee. Nog oornijs dan op het gebied van transfers. Dit is Jerry de Graaf. Die had vanmiddag een contract tekenen voor een jaar, maar een optie voor nog 2 jaar. En dat komt oer van VVOG. De proefspeler Massi Wassi is weer waarom naar Duitsland. Maar er zijn nog wel 2 oren proefspelers oer. Dit is de Deense onvaller Veldballen. En dit is de verdediger Pereira van Willem II. En deze 2 rennen deze week nog mee. En daarna doet er een beslissing aan.